En we gaan eens even naar de Tungelderheer, naar de Bokkeriers, want daar hebben ze een nieuwe vorst. Vorst Ruud is namelijk, dat is oud-vorst, hè, die heeft het seks cadeau gegeven aan Bartmans en die is die bij mij aan tafel. Maar ook te gast de jeugdprins, want ik zeg al, afgelopen week hebben we interviews opgenomen met al die hoegheden die we niet hier in de live show kunnen interviewen. En daar was Cas helaas niet bij. Iemand in de erg Cas met gezeetje en daar ben ik heel blij mee. Jeugdprins Cas ten eerste. Allereerst proficiat. Wie vult je het de prins te zijn van de Bokkeriers? Heel erg groot. Het is ook een eer om het te doen. Ja, dat dacht ik. Ja, dat is altijd een eer als hij die vraag krijgt natuurlijk, hè, om voorop te mogen gaan. Of hij nou jeugdprins, jeugdprinses of eventueel prins is, dat is altijd natuurlijk ergens schoon. Hey, wie is die vraag gekomen of dat je de prins moet worden? Nou, eerst komen ze me aanbellen voor Wilson de jeugdraad. Toen zei ik zonder te twijfelen ja. En toen gaven ze mij een blaadje. Daarop stond beste jeugdprins en ouders. Ik moest even schakelen, want die snapte het eerst niet. Maar daarna, na een paar seconden, word ik keiblij en hij gaat door. Ja, dat geloof ik ja. Hey, en dan moet je dat natuurlijk een hele tijd stilhouden. Is dat nou moeilijk? Ja, als ze met vriendjes gaan voetballen en weet dat ze niet alles kunnen vertellen, is dat soms toch best wel lastig. Ja, maar het is in ieder geval gelukt. Ja, soms gaat Lester verzonden, maar... Nou, maar dat mag dan ook, hè? Dat mag dan ook even, hè? Want het moet natuurlijk ook een beetje geheim blijven. Hey, en dan laten we eens even naar Utrecht gaan. Wie spannend was die dag voor u? Best wel spannend, want we hadden eerst een schooldag. En ik was bang dat ze door de hele klas gingen schreeuwen dat ik jeugdprins word. Dat is niet gebeurd. En daarna worden Utroping en dat ging ook keigoed. Ja, en wat voor Utroping, wat heb je precies gedaan? Ik ga je Masked Singer. En dan gingen ik en 2 andere vriendjes van mij in een pak. Hun haaien een knie en een verken en ik haai een beer. Ja. En toen moesten we optreden. En hun haaien een Nederlands nummer en ik haai een plat nummer. Dus hij echt gewonnen en moest echt niet onthullen. Ja, kon je eindelijk zeggen, tada, daar stond ik dan de nieuwe jeugdprins. Ja, dat heb je ook Ja, gedaan. en dat moet ook fijn zijn, hè? Dat je dan eindelijk kunt zeggen dat je de jeugdprins heet. Ja, dat is het zeker. Nou, heel goed, heel goed. Hij staat hem zo weer skallen nou, hè? Om trots op te zien natuurlijk. Ik moet het zeggen, dan zie je gerust, hè? Ja. Dan zie je echt gerust. Ja. Nou ja, uw grote prins is ook geen geweest, hè? Dat is ook immers een hele lekkere bal met je. Dat moet als nieuwe Vosverrug, ja, gewoon lekker zijn met zulke veelgangers. Dat is een perfect begin. Uiteraard als nieuwe vorst moest ze winnen van, kijk, ik moet op het buurt staan, ik moet het praatje doen, ik moet het aan een lullen. En als je dan een prins bij je hebt, dat heel gemakkelijk opvangt, als het even niet lukt, dan is dat echt heel fijn. Ja, dus ja. we hebben een goeie. Ja, nou ja, goed. En daarbij, ja, jij dus inderdaad nieuwe vorst, hè? Je hebt de tekst overgenomen van Ruud, die nog een aantal jaar heeft gezegd, het is voor mij goed geweest. Ja, 11 jaar had het voorgemaakt, Ja. dus schoon getal. Het is gewoon een getal, hè? Dat zie je lekker, hè? Dat mensen zeggen, goed, rond de 11 jaar, dan is wel goed geweest, of ik pak er nog een paar jaar bij en gaan we op zoek naar een opvolger. Wie zijn ze bij je uitgekomen? Of heb je zelf gezegd, goh, ik heb interesse om dat te gaan doen? Ik ben zelf in 2018 prins geweest en toen bij de Raad blijven plekken. Dus al sinds 2018 bij de Raad. En ja, Ruud, die gaf op een gegeven moment een opoven wel een keer aan van, hey Bart, zou het niks voor dik zijn dus, als ik straks doet jij. En dat werd eigenlijk steeds concreter. Ja. Dus, Ze was het eigenlijk ook allemaal zo beklonken. eigenlijk wel, ja. Ja. Hey, wie gaat zoiets in zijn werk dan? Hè? Want dan heb je natuurlijk ook veel gesprekken met elkaar. Wie hij dingen doet, wie je het misschien ook weer voor ogen ziet. Ja, zeker. Ja, uiteraard, hè, de belangrijkste voorbereiding voor een seizoen, dat is de prins zoeken. Dus ik heb het geluk gehad dat ik vorig jaar al met mocht zoeken. Dus daar heb ik eigenlijk al heel veel kunnen leren tijdens vorig jaar. Ja. En natuurlijk gewoon opletten als de bebuurstijd. Wat zit er en wat moesten we wel doen, wat moesten we niet doen. Ja. Dus, maar goed, hij je natuurlijk ook in de afgelopen jaar wel een beetje kunnen kijken wie Ruud het deed. Hè? Ja. Dus, en natuurlijk hoor je op eigen manier ook wel in vingen natuurlijk. Heb je ook echt een vorstenwissel bij je plaats voor te vingen? Of is het echt gewoon eind van het seizoen Ruud zit, voor mij is klaar en ga je vanaf het begin? Eigenlijk wel, ja. We hebben in Tungelder, weet je, Prins is altijd het tweede of derde weekend van januari uitgeroepen. En wij eerst hadden we uiteraard de prins van vorig jaar de af moest rijden. Toen ging de Palais aftreden, toen ging Ruud aftreden. Toen kwam ik als nieuwe vorst naar boven. En toen kwam de prins erbij en zo. Ja, dus goed, dus hebben we eigenlijk in het heel kort onze vorstenwissel gehad. Binnen de Rot van 11 in de vergadering hebben we er iets meer aan besteed. Maar wij vieren vast lovend voor het dorp. En we moeten niet te veel
op de bühne staan en vol lullen. Dus we moeten vooral feest maken. Nee, maar dat vind ik ook wel weer het schoon om te zien dat het overal anders is. Hè? Ja. Als dat er een vorstenwissel is, dan ja, of heeft door wat artiesten erbij. Je gaat echt aftreden, Dutch zien praatje. De nouwe kunt Dutch zien praatje. Ja, zo kan het natuurlijk ook. Ja. En jij doet het op deze manier en dat vind ik natuurlijk ook hartstikke schoon. Nou ja, wat ik eigenlijk heel graag wil vragen. Kas, je zit nu natuurlijk een aantal weken zeer al de jeugdprins. Wat is het schoonste wat hij tot nu toe heeft gedaan? Ja, dat is een goede vraag, hè? Alles vond ik fantastisch. Ik kan niet kiezen. Nee, en er gaat nog heel veel leuks aankomen ook nog. Ja, En als ik dat dan misschien zo vraag, is er nog iets bij hoe je van zegt van nou, dat lijkt me wel heel leuk, daar kijk ik echt uit. vastlovend maandag beginnen we met herfsteit om 10 uur. Na is de optocht, na optochtbal. Ja, dat zijn wel deze zo in ieder geval ook nu te kijken. Hè. Dan kun je ook even volop natuurlijk in de spotlight gaan staan. Ja, Ja, en laat ik ook even bij u vragen, Kas, want ik heb natuurlijk met al die prinsen die hier zijn geweest ook over de onderscheiding gekuild, heb je, dat die eruit ziet en wie die het bedacht. Gaat je hem omzinnig, laat je heel even in de camera door, laat je de nummer 3, laat je heel even de onderscheidingen zien, dan kunnen we een beetje op inzoomen en dan vertel je eens wat dat daar op staat. ik heb daar een bok op staan. Ik heb daar een bok op staan. En dat komt omdat ik heel veel van bokken hoor. En ik heb dus ook een bok genaamd Maxi. En Het zal de gelukt zijn. rest is een klein beetje rood-geel-groen achtergrond gemaakt door mijn tante. Die is ontwerpster. En de orde, dat is ook van dat ik heel veel van bokken hoor. En ook van de bokkeriers. Dat is eigenlijk de orde van Ja. ontstaan en de onderscheiding. Dus eigenlijk zie je gewoon een grote vastelovend man in harde neren, die misschien wel oers is, ook vorst zou kunnen weren. Ja, misschien. Misschien wel, ja. En Ik een probeer. echte bokkerier. Ik moet net zeggen, ik huur hier een echte bokkerier, hè? Ja. Dat is toch helemaal chic wat dat betreft. Dus ja, nou, Vandaar ook de bokkenpeurtje die er met genomen heeft. ja, ik moet net zeggen, is niet met leeg gang gekomen. Nee, dus nee, dat, hartstikke bedankt daarvoor. Nou, dat gaat wel goed komen door. Ik denk dat je al voor de toekomst gezien een schone opvolger heeft. Geen zorg. Nee, daarom. Hey, we kiezen tot nu toe een beetje zo naar vorstenschap. Natuurlijk zijn we niet zo heel lang door mij het ongeweeg, maar wat, Ja, dus, het is fantastisch natuurlijk. Je bereidt zich daar heel lang op voor. Ja, dat is een elk jaar voor aan bereiden, dat vergeten mensen soms. Maar als Rot van Elf uiteraard best heel veel stappen aan het zetten, heel veel vergaderingen aan het doen en voordat het daadwerkelijk vastelovend is. Dus, en dat is wel chic dat het nu gewoon begonnen is en we zijn bezig en dat is chic. En we hebben een lang seizoen, kunnen lekker genieten. We hebben ook wat over je rust, dat is ook wel eens lekker. Maar ja, eigenlijk gewoon kort op fantastisch. er gaan er nog veel dingen veranderen doordat je, zullen we zeggen, een beetje de scepters bijt. Want iedereen doet het op zijn eigen manier. Heb je Uiteraard, daar over nagedacht? Wij hebben nog niks veranderd, denk ik. Maar dat zou zomaar kunnen gebeuren komend jaar. We hebben gezegd, niet alleen ik heb een nieuwe functie gekregen binnen de Rot van Elf. We hebben een nieuwe kapitein, dat is eigenlijk de voorzitter. We hebben een nieuwe penningmeester. We hebben een nieuw Rot van Elf wil ik niet zeggen, maar er zijn heel wat wisselingen geweest. Dus wij gaan het waarschijnlijk we gaan het sowieso op onze eigen manier doen. Ja. Dus, Ja, want je wil natuurlijk bepaalde tradities scheren hier hoor je. precies, dat is Maar wel heel belangrijk. ook vernoming is natuurlijk niet verkeerd om te doen. Maar hartstikke goed dat je de komende jaren, want ik hoop ook dat je natuurlijk voor de 11 jaar gaat door een heel goede betekenis gaat geven aan de bokkeriers. Want dat is alleen maar goed, hè. Dat doen we het voor. Ik moet net zeggen, daar doe je het voor. En nu met Kas en ook met een grote prins, dat gaat zeker goed komen. Dat moet een geweldig seizoen gaan worden. Dat denk ik ook. Dat denk ik ook. Nou, Kas, aan u de allerlaatste vraag. Want ja, ik vraag je altijd aan iedereen of ze ook het devies willen laten huren. En ik wil ook heel graag uw devies huren. Bokkeriers en beesten, samen gaan we feesten. Nou, Alaf. alaf, kijk aan. Heel veel plezier dit seizoen, Kas. Maar er hier wel goed komen, denk ik, hè? Ja. Ja, natuurlijk. Hey, goeie vastelovend samen. Hier hoor je thuis, Weert FM.